Archimang, Lukumang, Sarana Seipsa, Deni Foroisi, I Gadri, I Achtertuin, wie speede, wie si ni café, Anatorobi, Sarana Seipsa, Kari wan sweet fasika, inifko Archi de Pres Parnyunsu, Sobu soti de, wo taki, fu a ala libi, fu nana sa sabay yokoromo, sang echa sang. En de bijisma betaki, na so echa so. Maar tide us donanga a minister jaso, minister fu HI fosi abene economische zaken nanga desan dati, dus dos danga missie dati minister ka ini na programma. Ala lukuma arkima me baru odi mina minister Saska Wada lek van Masra Gambo taki minister voor economie en versie in ondernemerschap na technologische innovatie dadelijk moet ik want je over het ministerie. Zo, we minister, dat je begrijpt dat no alle soort van je jere, vooral me want alle die me de tapaveld, dus dat je jere die se actie Masra Gambo asanbo seti, maar dan de prijs die dan de prijs dati, alle soort sani. Maar sana a prijs pari woroko van ministerie die dus met betrekking tot de prijzen. Ja, prijspari roko van ministerie met betrekking tot de prijzen dat we tak over consumentenzaken. Yeah. Want des, alles maar zij bij wansani, zij ja wansani, zij drink wansani na wan consument. Yeah. Dat we tak a roko voor a ministerie na bescherm de consument in eerste. Dat we zien dat a consument a bescherming na likvoortak a prijs a consument mag de uitgebuit. Nee. Dat a consument de pai morelijk samos pai a prijs, maar ook na kwaliteit van sani. Want ze lees wa prijs kan lagi, maar san no boom. Als een verval. Yeah. Dus we hebben consumentenzaken. Dan gaat trapperinspari sani na ondernemerschap. Want die moet rekenen. Voor oman yang, oman dringen, oman bijstaan naar winkri, dat voor gebruik. Dat betekent dat een ondernemer, een bedrijf moest dus hij mek den sani. Want een bedrijf moest de pesma kan gaan roken voor verdienen we money. Yeah. Dus daar more principari sani, zowel de consument, dat nou allemaal, en dan op de ondernemers, dat die zorgen dat de economie is dan grow, is dan roken, def roken, sani meki, na zo qua visie. Zo. Maar minister, wasane tigri mi jasa mi ching en dan mi viertak mi mus actie asan dati. Want na sa ba yokoromo tede mi tanga mi da de actie mi tak Masra Gambo sang me yere basisgoederen dis nanga dati. Minister, kan ik ka teji den sang efadon onder basisgoederen? Mooi, dat nog een boel vraag. Want a basisgoederen in feite, alle de jansani na den jansani zou afvanodu voor oma apwan gezond libi. Mooi zo. Dus en de one dat we apwan sani zou we elkaar van a basisgoederen lees. Ja. Dat want dat zo af den san zou afvanodu ne mek nasranang. Ne gro nasranang. Daarvoor zorgen dat de consumenten bij zo laag mogelijk prijs, dat we met qua lees. Dus spreek af naar Grananti spreek als dus het ministerie samen naar het minister voor Financiën dat we arkeno. De sandi sane gro nasrana, sane mek nasrana, maar alles rana maar ay abe van nodig of kotak de meeste rana maar abe van nodig. Oha meka prijszaken, dus no pota invoerrechten in tapo. Dat ta kon da extra belasting samus ben pai e kotik mopo voor ora prijs lagi. Dus dat af je hebt na sasa nga bayo. Precies, dat na je hebt na sasa dat a prijs ta lagi. Kota kwansa nek ayum. Ja. Ayun ne grosso makkelijk nasrana. Of ne abe in voldoende mate voor sani. Kunufroko. En ja olie. Dus nou aan toef den sane zei dit apalesa alles mee afvanodu en dat we toezen teken dat financiën is zorgen dat a belasting ne pait a invoerrechten toch ne pait op de sandati zodat a prijs het lagi want die moest rekenen van importeren moest pai invoerrechten dat prijs zo hier maar dat invoerrechten dat poten na prijs dat zijn ook more dieren na winkri. Zo, maar minister mino koti mofo. Dan voor zorgen taki desan dat de bereikbaar die a volk sang a ministerie serefi dus HI sang den e du serefi voor zorgen taki asan de beheersbaar
Want je moest op een werkarm toch? Ja, dus de prijzen die beheersbaar of hoeveelheid die beschikbaar? Nee, dat desma, dus als een nefi e kota tupisi, ja, toesei. I abi a controle, Ja, sang moest beschermen consument. ja. En een consument serefi volgens mij moest op een mogelijkheid voor kan beschermen in seref toe. Oh, ja, dat de boont ook inderdaad. Zo weet dat je. Een consument moet op een mogelijkheid voor bescherming schrijven. Dat eerste sanina, een consument moet op kan bescherming schrijven. Ja. Dat we make informatie beschikbaar. De konta pas aan voor prijs. We put informatie op een app nu. De consument kan je sana de prijs voor de basisgoederen lik van moest de winkel. Dat de app nata adef shit op ez.gov.sr. Maar op een Facebook pagina toe, we puta lijst, we puta prijs. Een consument kan lukken van wel me gwa winkel of 1 kilo ayung na omenga mus de. Dat even prijs morgen dat consument kan melden uno. Toch? Even de na app schrijf een prijs, kan make een foto en een app de gratis je nap data van nodig voor gebruiken app. If na telestuurnummer of na digitaal nummer je heb alle toe maatschappij make beschikbaar dat zonder data je kan gebruiken. Dat is nou een mooi saneel. Want er is mogelijkheid na deze op smartphone kan bellen. Dat na te a winkelier die in overtreding. Ja. Dat na, dus dat betekent controle van prijs. Maar zo lees a prijs de kan die links vastschrijven massa de sampori. En dan weet je dat tegen na zijn winkel hij zegt de poort vervallen sani dat ook ik kan controleren schrijven. Dus ook de consument moet zoeken van sana vervaldatum voor de sansa de gebruik. Dat na wansi. Atrase ook toe vanuit het ministerie te een klacht eco in dat wij go in te behandelen klacht af. Maar ook toe op een schema is hier voor vliegende brigade. Juist. Dat nou een organisatie tussen het ministerie van Economie Affairs, het ministerie voor Scout Affairs, het DC, het kabinet voor president. Dan mekwa chilegre umeki. Wij controleren dat Arkino, Graland eko in, we pura invoerrechten. Dat betekent handelaar, if na groothandelaar, if na winkelmaai, je mag pot wat more hee prijs lek samus de. Dat we go controleren. Dat we controleren onder andere de prijs, maar like voorbeeld dat we ook we controleren de winkelmoeskring, bepaalde regel de T-seriansani, if na weegschaal, if a schrift a pakje, ayuna 1 kilo, toen we ging. Am de 1 kilo, am de 800 gram. Toch? Dus dit is nou een toesanifa in een consumentenbeschermingsreven dat, want dat consumenten gebij, inspecteren sani, de goederen van boom, checken prijs. En if sane de lek van moest de, dat ook kan melden aan ministerie, dat we go, waar economische controle die is naar een nieuw afvliegende brigade. Zo. Dus dit is nou een mond vol, zou we verstaan, na sasa bij Jokromo. Dus we begrijpen dat die Gralanti no libu gewoon no lot over, lek fa asane sorry. Maar je begrijpt dat die, wat tak we wake-up cheese uit, minister. Want u abi een basispe, een vertrekpunt, bij de regering is vertrek. Ja, dus dan. Dat sambi sabi taki wan koers bij de 57 tap papiera. Oké dan. Ja toch? Tap papiera. Ja maar strati dan na 20. Fasan dat die don no want dan prijs want ilek feit taki minister walof de goederen moest importeren kooi na kondere. En dan gaat alleen bij den, no so euro. Dus dan fator dat die don. Oké, a peaceful a wan kushan bij de tapapira. Wala mala sab dat no one say a kush bij de zeven tapapira, maar no one say a zeven ida bij man finef bij zeven. Dan a desma san bij abe nambe wan ki zeven SRD voor de dala ook toe. Dus daar unik voor het karasan van unificatie, un chara kush kompa mus de. Tegelijkertijd un sab dat aan de helemaal precies ete, want alle san vorige regering wil naar centrale bank aan de tapete. Dus wat die even. Dus centrale bank in feite de handelaar
nobe aba mogelijkheid voor bego bij de bunkop dala na centrale bank. Dus taken jij na programma kan de desma nobe verstaan maar no we taken en us danga a minister di sabasani. Sobuso a foru di be data pa jari di be leggen. De nyama foru, de chira foru anga ala de exi. Dus a foru ne leggen exi moro. Dus no na dat we set baka. Na dat we set baka de kira foru, a foru ne leggen exi ma. U ap yan van no de ete. Dus no nek voor tak a foru ko tak we karen a kasi. A staatskas. Pea money fa kondre bende. En dan so de gudus ma money bende drape wana wala mala sa kondre be abi. Dat de ligen pure. Dat de mikwa olini. Olo ening. Dus dan nanga dat win centrale bank betak fa akkoord moest deceiven. Da amus man sering deceiven, maar if alla money dat de frustrating gwemine sapia mange long ekibrino sa angwanga money. Toch? De long wange dan no dat na proces voor we go na IMF, toch? Voor pota stabiliteit baka in a staatskas. Wakti, minister. Dus dat want taki san IMF e kon do anof kon masunu manaf kon sorgu taki centrale bank sobu son garanti abuan ruggengraat voor go vet akkoord. Nadati. Nasade da ruggengraat ede da a ole tapu to. Dan kan begin spammen no want da weta roko ne do wansa no mo want we produceer wa olie de oliefondsen we prani voor exporteer dus drape apis voor ondernemerschap koine want da a kodre begin make money maar da a staatskassa na IMF riep tapa olo dus da even samen dauka ora koers voor SRD na dala pamus de. Juist. Want dat de centrale bank tak bijvoorbeeld na no kotak centrale bank tak adala na 16. Dat de a importeur bij wansangi met tak kotak $1. Toch? Abaya sangi $1. Ambaya $1. Dus dat to wan fatak van oké dan me wanseren 16 SRD plus me winst nen tapo. Da centrale bank moest man sera dala gengi 16 SRD. Want if I moest go straat go buy 20 SRD. Dan maar actie 16 SRD na winkri. Nee. De centrale bank moest maar aba valuta voor tak van oké. Te importeren san mino wan meki bereken 20 SRD en 25 SRD gea consument na winkelprijs. Mi wan fi bereken 14 SRD of mi wan fi bereken 16 SRD. Maar da centrale bank moest aba money to fu man serge. En dat is chara peaceful unjere repatriatie taki repatriatie want tactice de exporteer shanga door secondary. Yo vind dala yo vind valuta. En dat moest ka centrale bank. Dat moest kom baka. En alla moest go centrale bank dus 30% do me go centrale bank. Maar 100% van money sa opbrengst moest kom baka na Suriname. Juist. Zodat adala ideen Suriname. Dus hij roleert in Suriname en waardoor a vraag en aanbod is de vrij. Balans. In balans. Wel minister, het was een mond vol. Sa ilegu uitja u verstaan atori u katak herdeed de. Want nou atori die ik queens afvolk en afvolk van je collega dan me denki dat nana sasa bij je kromo u allamala verstaan sana atori sobu so wa moro presparo wandati wan meyeres mij tak ja IMF kof konchirunu. We miseref sapondere die baka a bankencrisis IMF jep ding. Ja, en de combo voor water. Dus komt te kwansaan voor IMF omdat des masai tak IMF kof konkiru na mi mus futaken dina sapsa na wa IMF. Omdat sani ons sapung be abwa Eerste Wereldoorlog want Tweede Wereldoorlog gontra ben burya. Dat de kondre kon samen de tak van to da broeia. Dat po moest go voor lenua money voor jepu economie voor bouw op baka. Dat alle de kondra, nasra na wang, alle de kondre kon dat tak van dat we make one bank. Toch wa internationale monetaire fonds. Dat we pot money ni. Dat te wan kondre da broeia. En af go na Oppenheimer na de prijs dat. Juist. Na
IMF weer go. Want tiga Oppenheimer niks aan de regering doen. Ja. Na 9, 10, 12% je kronen neki. Ja. Na IMF het tak van isap sa me lenya money. Je pa wa 1%, je pa wa 2%, 3%. Me je pi seti kondre. Maar Oppenheimer het tak van isap sa mooi chokri da. Ala, wisai abi. Amus mo poiti goro no. Dus EMF, alles maar san sapuan san voor EMF, sap dat na ala den kondre, tak van tewa economie da broeia, dat we go, dat drapi uka lena money giwa lage rente, zodat a volk na pina, dat juist de puro uit a olo, zodat u kan stabiliseer, op money voor nek voor tak a koers, je moet maar oren na een niveau, zodat de prijs net aan krijgt, maar ook toe, zodat de ondernemers, de moesten qua lening, de amone de beschikbaar, want ze is de moesten qua lening voor bouwen machine, voor bouwen wagi, voor doen sani, voor bouwen gebouw, zodat de productie qua lucht toe. Ja. Dat die a productie qua lucht, dus hij we exporteren. Ja. Nou, morgen money kon je na kondre, na sali beseti. Ja, minister, mi begrijp je, weet dat ik grantani, dat kan de jou aan kiezen te voeten na sa bayo, aan kromo, dan ik kan tegen den over. Wel, mi want tak ala ons rana man, kospa ano samen. We godo wan periode sa umus on sam niks rana man. Mi no want tak volk na regering wan na u ala mala na rana man. Voor ondersteun aan regering, we abif met beslissingen, unique consument, je voor aan ministeria toe, je kan ta in contact naar een merk wanneer nego boom, lekso de winkelprijs, maar ook toe we ondersteunen naar vertrouwen zo abi dat gralanti en zorgen dat a stabiliteit komt bakken in de economie, dat a relatie, de internationale relatie voor nu komt boom bakken, zodat wala malasranawa o apwa more betere toekomst. We sap nu in a COVID-pandemie na alles maka roken leek van na de fa van de bureau, want die app dat solutie moest staan als we kiezen morgen eerder, dat na zo voor bescherming schreef, maar samen na graland we zorgen dat alles rana e apwa morgen beter bestaan en dat nu aan takken dus abba vertrouwen en dan positief, want samen we zitten. So, minister, dan archi maluku manana sasa bayo kromodo yera minister. Want romoro grantanye minister. So, we ala desma sobuso na sasa bayo kromo ala den edit data de young one uyere a minister fuha die ego over sani fa duna ina libi makandra en ondertussen da brarut skoif ko brarut fa ja mga sergambo skoif ko maya fos mi being daftak des mau dina trase de diaspora ala de diaspora ma mutak odi want mi sabda de arkunu ja en te presenteren programma punu we tak precies van san de mek de ma begreep punu je begrijp ja mi kom ja en minister beja minister leg uit en je ziet a probleem zou abjaso in Sernang a inflatie. Hey, dat na jong zo dit jaar komt. Ja, met jaar kon zeker a inflatie. Vertel me. Omdat ik wil goed a inflatie sam de no 65%. Ja. Alla de man begin meki bari ook de vakbond alla man begin meki bari want inflatie gwa lok toe. Ja. Dan natuurlijk alle de prijzen gwa lok toe. Ja. Sa regering die ze doe. Ja. Toch de mij suku fuchara man kan grombaga. Ja. Chare kan grom en no de man chareng gaat op 50% ba. Ja. Toch? A inflatie. Sang, de man edu ook toe, jere no. Dan moest go taka IMF. Ja. Minister beleggen zijn uit. Mooi zo. Je begrijpt toch? Want de IMF komt, Ja. dan automatisch ik kan horen tapato dat hij. Mooi zo. Je dat toe. A regering, de man kunnen goed ba, maar moest go naar het parlement eten. Ja. Dat na a stabiliteitsfonds, herstelplan, a herstelplan. Dus if minokoti mofo, dus in feite na sasa ba yokoromo, we wato seref tuara, verstaan wansani taki upsa apisi sa de mekar apis water de mekar crisis. Ja. Dus no we gata op een fase baka. Ja, herstelplan. Dat dus dat wat ik af seti libi komoro betere. Dat hij. Ja toch. Maar wan kon man. Maar sara schale kwe. Ja. Abe, ako sorwan santok. Ako leg uit. Ko leg uit. Ja. Faasa ne worko. Dat ko volk maar sara schale kwe. Om een voorbeeld noemen, de inflatie. In de eerste berekeningen van onszelf
komt die inflatie voor dit jaar heel hoog uit, op bijna 65%. En dat is heel hoog. Ook de vakbonden zijn geschrokken daarvan, wij zelf ook. Het is nu naar ongeveer 50% teruggebracht, want dat moet je dan met maatregelen doen. En met IMF zijn er dan gesprekken om het nog verder terug te brengen. En dat is in het belang van de bevolking. Want dat betekent, inflatie betekent prijsstijgingen. Als we niks zouden doen, zou die inflatie 90% zijn. Zo, dat doe je maar waarschijnlijk ook braarot 35 dat. Ja, je hebt vast van maar leg uit. Dan betekent in Afgascoro, als je arkamang, dat je begrijpt wat mij bedoel. Dat je no, if, aan mij leg uit ook toe, dat je no, if de mannen bij ook niet tapu. Ja. Toch? Dat van 65%, about het aan 90%. Dat want ik dan naar de. Ik klaar die. Maar wanneer me want tegen de archi manga de lukuma, nana sasa ba yokoromo, kijk luku luister jere. Die akau ede, bedase starati, woron be lonteng, free be lonteng, alasma be arno so jeng. Je verstaan? Ja. Dat nomo di mira kong, da mira bije kreben pour de woron, ala de free, ala de sanda bije poleisteng. Ja. De breintje dan noya so, ti de na de, das ma wan teke pot lekis kedre a de seo so. So bu so samuan taki, da kondre no be go bun serefi. Ja. Da nomo di de man shitaki, libi wan seti, isabi tok. Da de wan kosani, de mag kondume wan dat wa van odo. Ja, alles maar je hebt me nodig. Alles maar je hebt nodig. Dat de minister legt het ook toe. Alles maar je hebt nodig voor zit akondre. Omdat in akondre ja zo. Was er nou maar toch? Ja toch. Sommige man, je ziet bepaalde maar heb je jugu dat ja maar zo jullie staan niet of wat negre. Maar uno van programma die zit dat alles er nou man, allemaal de tanja. Na Sernamang en dat samen moest zit akondre. Minister legt uit wat doet. Arka minister legt uit ook toe dat je no. If you go in Wingri, en als je wants aan no boom, dat in kom op, dat in kom op die schreef. Maar je komt op die buurman. Je kon ja herkondre. Ja. Want ook snap dat aan Wingri dat hij, meneer, ik maak het toen erg, dat je moet bel of je moet een app go, dat hij mijn locatori. Juist. Dus je tak over een vliegende brigade. Ja meneer. So, dus dat want taki, je zelf moest make moeite. Dus in plaats van dat napa tapuan uku, e krutu of te mituan sma, dat je krutu taki asan diri di sanga dati. Terwijl isabi taki, even jumpo even wan Facebook. Ja. Nanga a app ano de sosof luku smasan. Nee. Ika luki eji libito a ini. Sasa ne oroko. En dat je zorgt dat je beschermt jezelf en je beschermt je buurman, je beschermt je ching. Sasa ne. Ano sade. No wat trafasi. 100% met de insanga yo. En daarom unu van programma disi un de jaso, wo sorgu, maar daar gaan we sorgu. Ja. Dat alla wiki wo chama minister kon. Wat doe moeite? Wat doe moeite dat we minister kon leggen uit jaso voor sabi omdat wallo fake news de sab de sanati mijn script sani Facebook. Ja, daarom make me kota odo fakau ede. Natuurlijk. Ja. Isabi toch, want nomo so de machita kasane bije dagen toch, want bije projecto bije kong IMF tore seti dat we going one terafase dus op sa crisisfase ba dus dat je bereikt dat je termawa teka kau ede potlegis kedriasi planga. Dus dat die? Mijn work of koning. Amuso. En dat want dat kan regering is nanga mira, functie die mira abi in grondtapu. Ja. No onderschatting. Nee. Isabi toch? Ja. De man is zuiver. Dat nou helemaal zo. Dat ja, niet helemaal is. Dat was waar regering Euroko. En de mij tak ook toe dat hier no. Pierre maar zeggen, moet hij volgen. De regering die vaak regering die Euroko moet hij eerlijk. If de man bij actie me. Ja. Voetro minister, me bedankt direct. A tempo zijn we Euroko. In een rust toch? No man. Helemaal niet. Zo. Weet je, adjers misha biji man wakapsa. Apsa. Ja. Oh. Meneer tijd. Meneer tijd. Ja, meneer tijd. Maar snel man. Ja, a vrouw de let ne baka. En once aan a vrouw het en dat geduld is een schone zaak en de toestand dat hij waka. Zo bu so me baru odi. Taki uoru serefi. U chau ede kopota wang en u moksi u anu. Want a linkerhand was a rechterhand. En omgekeerd, dus uoru serefi. Taki. Chara u seref na fasi.
En mi sei me taki en suma wan ka archi mi, maar me beju tu, u kan du tu sa me du. Want die mega os op yara ale fadon, dus dan mogo pot mes jikuruntu. Dat is. Isabi top. Dat Dan is. moro lati dan mogo pichi exi. Ja. I verstaan. Helemaal. Nou wa ala daily bi. Dus nou wa sanim nafges koi futa mo fodoro famo do fam no du. Dat is. Wasan def du. Met Ja, taku man. granta nyifti de. Ja, maar er gaan bijvoorbeeld met tapu maar takanga ser nama ook toe. Tak here no. Inom luku sa buurman do of overbuurman do. Luku sa you kan do ji you kondre. You ser na kondre. Want da altijd ik kan nak tapi boos tak mi na ser namang en me uroko jimi kondre. Ala sansa me do jimi kondre en me do de chiwang de chuan de kong. Met tak you grand tangi. Sobuso, wa wan te e pir boutu, te wan tera leis baka. Get up,